Peloton has been split into 3 big groups here with the wind, the cobbles, and the frighteningly fast pace that's been put on. The first thing you have to know about the crash is that whole race towards Vlaanderen is centered around one key point. Every team, I would imagine, knows that this point before the Canarieberg is the most important section of the race. So we first make sure we are really in front of Berchtesgaden. We tackle the climb as a team, and when it's not breaking there because we go into headwind, we really go full onto Canarieberg, and then it's the same. Ideally we get there and then we just go. There we really want to make the selection on Canarieberg and on Trieux. Een valpartij, meerdere renners, heel wat renners betrokken. We are not behind, we don't hear you, but there was a crash, we have no overview. Oh my word. And Wout van Aert is down. Wout van Aert is down. Visma met Wout van Aert. Kut, dat is einde voorjaar. Ja. Einde duur. Op de deze stand in het Duitsland. Ik neem aan dat jullie dat beter nu zijn, maar ik moet er misschien wel aan denken dat je niet altijd Jumbo-Visma in beeld brengt bij die... Nee, dus die net achter jou. Alles ging eigenlijk volgens plan als het gaat over fit zijn. We hadden geen blessures, hebben ook heel veel in geïnvesteerd. Lichamen robuuster gemaakt, hè, dus waardoor we ook heel weinig zijn tegengekomen, laat ik het zo zeggen. Links en rechts was er wel eens wat, maar over het algemeen ging het allemaal heel goed. The Flemish spring has arrived, and so after a long winter wait, it's once again time for the classics. The 79th Omloop het Nieuwsblad kicks off opening weekend. Wout van Aert, winner here 2 years ago, and part of an all-star Visma Lease bike lineup. Hard to get a better classics lineup than that. And Jorgensen is really pulling them up here. Van Aert, Laporte, Jorgensen. Lutsenko, he's being marked well by Tratnik. Christophe Laporte off the front, 26 k's to go. This time nobody chases, and Matteo Jorgensen might just be about to ride away in the Omloop het Nieuwsblad. Pidcock's up there, but he's outnumbered with Visma Lease bike riders. And Matteo Jorgensen is caught. Just over 10 kilometers to go, and amazingly we have a brand new situation. And now we have our next attack from Visma Lease bike, and it's Wout van Aert. Now Tratnik's turn. Yes, come on Jan, come on, and now you have a gap. Tratnik is still on the wheel. Pollitt is at the front, and the Slovenian can play the perfect game. Jan, you sit in the wheel, Pollitt has to do the work, we have to gamble. But with 250 meters to the line, it goes uphill, and now Jan Tratnik makes his move. We've seen total cycling, dominance from the best team in the world, and it's going to be another place on the podium. Wout van Aert, who wins the sprint for third. What a race, what a team. Seeing Wout in E3 was quite impressive, actually. I would have been pretty mentally defeated, having crashed at the exact moment that Mathieu was attacking.
get super close to match you in the end. I mean, it was really impressive, and I think it showed he has a really good form. The build-up to the ronde continues, and we will once again check the pulse on everybody. It's Dwars door Vlaanderen today. Morning. And Brusselare waved goodbye to the peloton as they headed off into the Flemish Ardennes. Dwars door Vlaanderen. Wout van Aert. Dat is iemand, dat is eigenlijk een voorbeeld voor ons land, hoe hij koerst en hoe hij fietst. Merci. Super. Is dat Wout van Aert? Ja, ik denk het. Ja, de koers ging eigenlijk net beginnen voor ons. We wouden als ploeg echt beginnen aanvallen vanaf de Canarieberg. Basically, it's like since we turned onto the main road and started the descent towards it, we were leading, and then we basically only had Tim there with us. Towards the end, we were starting to falter a bit, and the teams were starting to come from behind. Ja, op het moment dat de Tisch Tim voorbij steekt, ja, was eigenlijk alles nog oké en volgde ik de beweging van Tisch mee naar de linkerkant. What Tim and Tiege and Wout didn't see was that what I saw, because I was the last one on the train, is that Trek was coming through the middle of us. When you even touch at the speed we were going at, you go down. Toen ging de camera wat naar rechts en daar lag Wout. Ja, dat zag ik meteen dat dat helemaal foute boel was. Ja, eerst was het natuurlijk heel erg schrikken en ik wou eigenlijk zo snel mogelijk aan de zijkant van de weg geraken. En toen ik me probeerde te verplaatsen voelde ik ook dat er van alles niet goed was aan mijn schouder en mijn heup. Ja, toen heb ik eigenlijk enorm veel pijn gehad tot het moment dat ik stevige medicatie kreeg in het ziekenhuis. Dus ja, dat eerste half uur was echt verschrikkelijk. Opladen, opladen. Zwaar gevallen. I have to wait, Greta, I have to wait. No, not waiting. Continue the race, guys. Continue the race. Maar ja, uiteindelijk zijn er ook mensen in de ploeg nodig die het omdraaien en die weer zeggen nee, maar... We had already put so much into it with the work of Tim, Mick, and just everyone, yeah, the whole staff beforehand to plan for the race. We did a recon for the race just to see the course, and so yeah, you just, all that stuff goes through your mind, and for me there was no hesitation to stop. Matteo is beter dan ooit. Counterattack is here now with Tish Benoot and Matteo Jorgensen, who now could be one of the main leaders protected for Visma Lease bike. Come on, Matteo. Come on, come on. You have a gap. And Matteo Jorgensen is riding away. Matteo Jorgensen makes the move. Is it the winning move? Come on, Matteo. Come on, stand behind. Come on, go. Come on, Matteo. Come on, this is your Olympic ticket. Come on. There'll be worry for Wout van Aert, but on the road, no Wout, no problem, because Matteo Jorgensen looks like he might pull this home.
I kept looking back because I almost, I couldn't believe that I still had a gap, or I just couldn't believe that I was about to win. He's done it in a stage race. He's now a cobbled semi-classic winner. Matteo Jorgensen, welcome to the Classics big time. A sensational victory from Matteo Jorgensen. Rock! Rock! Ah! Ja, man. Oh, what a win. Het is al een klein doekje voor het bloeden. Hè? Nu overwinningsapplaus voor Matteo Jorgensen. Vanaf dat moment werd het heel dubbel. We winnen de wedstrijd. Schitterende finale door Ties en Matteo. Maar aan de andere kant zijn we natuurlijk ook enorm met onze gedachten bij Wout. En bij hem, bij zijn vrouw, bij zijn gezin, bij zijn familie. Ja, die sleutelbeenbreuk konden ze eigenlijk zo ook al bijna vaststellen, maar dat werd dan bij de foto's bevestigd. En toen werd er gezegd dat ze dachten dat mijn ribben ook wel een beetje geraakt waren. Maar dan kwam de volgende dokter zeggen dat ik 7 ribben gebroken had. En nog een beetje daarna bleek mijn borstbeen ook gebroken. Op dat moment was ik best rustig en toen zei ik voor te lachen, ik hoop dat er niet meer te veel dokters komen, want er komen alleen maar letsels bij. My progression from last year has been, thanks to all of your work and everyone really, from nutrition to massage to really everything. Teammates, all you guys, incredible. And mechanics. With the situation with Wout, it's obviously a downer, and I think we can take tonight to think about that and obviously feel for Wout, but I think we shouldn't let it be any more negative than it already is. I think the best thing we can do is bounce back and focus on the races that we prepared for months for. So here's to Sunday and cheers, guys. We wilden zo in de breedte zo sterk mogelijk zijn, met Wout als absolute piek. Dan hebben we eigenlijk in de breedte een team waar echt de sterkte vanaf spat is. Ties Benoot, Christophe Laporte, Dylan van Baarle, Matteo Jorgensen, Wout van Aert, Edoardo Affini en Jan Tratnik. Christophe Laporte werd ziek tijdens Milaan-San Remo, kreeg er nog een zitvlakblessure overheen. E3-prijzen, Dylan gevallen, Ties gevallen. Per, die is al in 7 kilometer zijn neus breekt en uit koers is. Zat in die kern. Gent-Wevelgem, Jan gevallen, dwars door Vlaanderen, Wout gevallen. Dat was eigenlijk natuurlijk echt een mokerslag, want Wout vervangen is onmogelijk. Ja, wij zijn al klaar. Ja. Ben jij klaar? He's ours. Can't take him away. Broers van Dijken, die hun droom komt uit de Ronde van Vlaanderen rijden met deze ploeg. Per heeft altijd van deze koersen gedroomd. Per, how are you? Welcome back. Yeah, I'm good. It was okay travel. Nice to be back. I hit my nose. I ended up having to then go home because it was broken in two places, and now it's almost all good again. So should be okay. But it's only 1 week ago. Yeah, it's 1 week and 2 days. We start the meeting so you can have the dinner at 7 to go to bed really early. I found this photo on the internet, and I think this 3 of these guys, of these 5 guys, are not here. Jan, Christophe and Wout, unfortunately. But I think this still shows the way how we win races, and that's really working together as a team. And I think that's also the key to create our chances to win the Tour of Flanders tomorrow.
Ja, de Ronde van Vlaanderen was de eerste dag dat ik terug thuis was. Je wilt toch ook zien hoe je ploegmaats het doen. Ik kon overigens niet echt uit de zetel, nog niet op dat moment, dus dan is het al helemaal moeilijk om aan de koers te ontkomen op de belangrijkste zondag van het jaar. Good morning everybody and welcome to the 108th running of the Ronde van Vlaanderen. It's the Tour of Flanders. We're not playing baseball, but we had an American winner for the first time on Wednesday. Visma Lease Bike signing in with Matteo Jorgensen. Richard verbinding, Richard. Yes. Okay. Finally it's time for Heren Vertrekt. Gentlemen, be on your way. And they are. When you're out there, like the whole country of Belgium is on the roads. They're all out of their houses watching the race. There's no other race almost where it's 280 kilometers of people screaming at you. Een miljoen mensen die naar een evenement komen. Alle groten uit de geschiedenis van deze sport, die staan op de erelijst, of alle, maar veel. Edo zit in het laatste wiel van de eerste groep en die kan Dylan nog terugbrengen, want die zit op kop van de tweede groep te rijden nu. Okay, Edo, I think you're in the back of the first group. Dylan is in the front of the second group, really close behind you. We need him back. Toen komen we de eerste keer bovenop de Quaremont en dan roept Dylan dat hij een lekker band heeft. Dylan needs on the bike. Still try to keep the same Lekker band, denk ik. Ja, dan krijg je lekker band. Probeer het gewoon daarbij. Andere auto door. Waar rij je lekker band? Doorkomen met de auto. Misschien dat wij nog een fiets kunnen geven. Ja, dan moet je nu stoppen. Ja, rij door met die lekker band, dan even stuk. Ja, ga niet mee om. Dylan, pak een voorwiel op de rotonde. Richard probeert te komen, we hebben een lekker band gereden. Terwijl Attu en Dick van der Ven, de mechanieker, gewoon in razendsnelle tijd een band hebben vervangen. Want ik denk een kilometer of 10 later waren ze alweer terug en konden we de wissel terug doen. Hoppa. Zo, dat ging snel. Ja, hoe heb je dat gedaan? Snel. Ja. Dirk en publiek en samenwerken. Hè? The rain has arrived in Flanders for the final 89 kilometers of the race, so the damage is going to be done on the cobble sectors. As soon as it started raining, we were still, I don't know, 50k from the Koppenberg maybe, and I was thinking the whole time, okay, I really have to save something for the Koppenberg. This is the climb that made even the great Eddy Merckx put foot to ground. A hard series of hills starts here. Last year when we reconned it was raining, and then I also couldn't make it. We all had to stop, and so from that moment, it always had I remember realizing there, I'm like, if I have to stop and walk this in the race, I will be so embarrassed for myself. I entered first into the bottom. If you're behind anyone that stops, it's over, so. Steepest, there we go. There's no problems. traction. Never mind Eddy Merckx, it's happened to Cortina as well. Cortina die heeft pech, die staat stil. Van der Poel gaat nu, met Matteo aan het wiel. And there's riders off their bikes behind having a walk. It's Van der Poel, it's Jorgensen and the rest, they're cyclocross star. Er is een gat achter Matteo, dus hij kan naar Van der Poel rijden. Er zit een gat achter Matteo. Come on Matteo, come on. Come on, you're really good, you're one of the best. Almost, couldn't quite follow. I tried to fight solo and eventually the lights went out. It was just too much of I went too deep to try to get there and I never quite recovered. Tiesj Benoot starting to suffer now, laboured out of that corner as Pollitt jumps across to that little group with relative ease. Let's not forget the mud side. Oh, he's got a flat. Oh, has he got a flat? No, he hasn't. It's not looking good. It's not looking great. Ik ben aan de tering, jongen. Ik kreeg het leven niet cadeau vandaag.
Ciao guys. Right? What a fight, Matteo. Balen, man. Wel, fantastisch geknopt, jongen. Ik had echt goede benen. Ja, ik zag het. Kwamen die rayeren kapot en nu. Well done, yeah. Fucked up with the position. Then to the last corner to the right, Quaremont. Matteo, yeah, somehow you managed to say, okay, position there. You were with Mathieu there on the wheel, yeah. So you were good. But actually also the corner good, but then really starting the Quaremont also a little bit too far back. I got screwed. But then the rest, all of you were completely out of the race, really far behind. And then that you managed to come back in the final, Tish, yeah, that was really like for us watching the TV really a miracle. But suddenly you were there again. So actually what you did in the final physically to come from group to group to group, yeah, that was actually very impressive. Very shit for your flat tire, because I'm sure that you would make at least top 5. I think you have really had that in the legs. But I would say the real takeaway from the images is like really also remember the good phases, that we were actually doing a very good job as a team and learning from the phase towards second time Quaremont that we were not another team. And I think that's also what you say, Tim. There we really like, also when it's going down a bit, we need voices on the radio. On souhaite la bienvenue, mesdames et messieurs, à Christophe Laporte. Edo, Per, Mick, Tim, die zijn wel allemaal echt top in orde. Het is van hun allemaal de droomwedstrijd. Ze mogen het laten zien zondag en we hebben er ook vertrouwen in. Alleen, ja, we kunnen ze moeilijk erop afrekenen zondagavond als het niet lukt om met die man op het podium te staan. Smidgen under 260 kilometers in front of the riders, and the action begins right at the very start. It's a brisk beginning to the day. Ja, wij gaan deze Roubaix echt met een hele open mindset in en met in principe iedereen die de kans heeft om voor een resultaat te zorgen. Go, Ben, go! Per, you have a little gap. Per, you have a little gap. It's Hagenes in the Visma Lease bike squad. It's one of the younger riders in this race, but perhaps one of the riders with the biggest potential. It's only like the toughest guys that sort of manage to win the race. Roubaix is like the dream race to win, so that's usually the cookie I have to pull out from the cookie jar if it's not really any other races that I'm going to race in like the really close future. 20 seconds the gap. Looking good for Per. 1.4k into the sector, we are standing with wheels. Finally the cobbles arrive. A little 3-star to begin proceedings. Die 100 meter op de kassei, dat is Christophe dan of niet? Duwen. And heading down towards the chicane, introduced to try and split up the riders a little bit. Tim begint in het wiel van Pedersen, gaat als tweede door de chicane heen en Mick als 10e. As they arrive into Arenberg, and you can see exactly why this particular sector has such a fearsome reputation. Oh, hij wordt nu helemaal naar achter gereden, Tim. Het lijkt alsof er iets is. Als er iets is, dan geven we een fiets. Lek? Tim heeft lek. Marek staat er voor jou. Marek staat daar. Fuck. And here comes the world champion Van der Poel, lights the afterburners and goes for glory. And one of the Van Dijks in flying form, it's Mick Van Dijk that has managed to latch on. Van der Poel, Philipsen, Pedersen en Mick met z'n vieren.
was sick on the couch and I got to watch the whole race. It was pretty special. Roubaix was ik niet thuis, een beetje op afstand gevolgd, maar daar had ik het misschien nog wel moeilijker. Ik begon een beetje dat besef te komen dat dat nog niet was. Dat ik nog steeds heel moe was, dat ik heel veel verzorging nog nodig had van mijn wonden. Ja, dat ik nog absoluut ver van het trainen stond. Ja, in combinatie met dan een van de mooiste koersen van het jaar te zien, dat was eigenlijk mentaal het moeilijkste moment van de afgelopen tijd voor mij. Yeah, Mick and Tim have impressed me a lot. They know about positioning and where to be, and they're really just a good asset for the team. I wasn't surprised at all. I knew that they would be there actually. Especially a race like Roubaix and these one-day races, they're gonna really excel at in the future. So it was cool. Kom aan Tim, hè? Alles op die top 10. Kom aan. Tim zit helemaal in het laatste wiel. Maar hij gaat nu aan. Nu ben je weg, hè? Kom aan, hè? Kom aan. Dat mag toch helemaal niet wat hij doet, of wel? Huh? Ik ben bang dat hij gedisqualificeerd gaat worden, Guisha. Ik ben benieuwd wat ze daarmee doen. Het zou wel heel zuur zijn als ze hem daar Kan nog wel tijd toch? Niet? Top gedaan, Tim. Top gedaan. 8e word je als het goed is, hè? Maar Ja, wat als 8e dan, hè? Ja, wel knap. Echt super knap. Ja, super knap. L'année dernière, lors de l'édition 2023, Jasper Philipsen, deuxième de Paris-Roubaix. Mag ik echt top 10 in een monument? Complète le podium. daar ben ik echt heel blij mee. Et un Danois qui occupe donc les 3 places et les 3 marches du podium. L'Allemand Nils Pollitt termine 4e. Even heel even wachten. Ja. Tot mijn broer klaar is. Mijn broer wacht, joh. Extrêmement disputé, notamment pour le podium. Yeah, then we fought until the end, and I made myself a bit stupid in the end to make a mistake to go left of the. If you don't know it, if you don't know it, it's no it's no. If you know it, it's a mistake, but you didn't know. But this morning, it was shit that Dylan couldn't start, and the whole week with Jonas, Wout, Matteo, all the guys. So we can be really proud on ourselves and thank you for everything. It was not an easy day. Everyone put in the start also, Edo. And I think we had now 3 guys from the development team racing the final that come out of our own development team. We also have to be proud on that. And yeah, you were doing also a really good final for finishing top 10. And yeah, it was a stupid mistake in the end, but you played your cards really good. And yeah, the top 10 in the monument will come another time. Yeah, but it's really shit, but how you did it was really good. The attack was really smart, hè? Ja, het gaat naar omstandigheden best goed. De laatste week ben ik terug redelijk mobiel en kan ik de normale dingen in het leven wel terug doen. Dus volgens de mensen die me begeleiden verloopt mijn herstel voorspoedig. Het is natuurlijk een leuk gevoel om terug die koersbroek aan te trekken, al was dat ook een hele opgave. Dan wordt het ook zo snel confronterend dat je misschien in een van de beste condities van je leven verkeerde en dan plots wordt teruggeslagen naar de slecht mogelijke conditie. Dus het doet zeker deugd om terug een beetje actief te zijn, maar ik denk dat het pas echt een zalig gevoel zal zijn als ik buiten kan. Ja. Eindelijk. Eindelijk.
4 weken geleden bijna en ja, ik ben blij om terug in de buitenlucht te rijden.